Goedemorgen, dag 4. Ik sta in de campingomgeving Regensburg. Nou, het heeft de nacht behoorlijk geregend, onweer. Maar alles is verder droog gebleven. Ja, het is nog een bewolkte dag. Straks even de tent weer opruimen als het de zon een beetje door wil komen. Ja, ik zal wel even een kleine shot maken van de omgeving. Het campinggebouw. Nou, ik heb even afval weggebracht, lege bierflessen geleverd. Ik loop weer terug naar de camping. Het is nu zondag 30 juli. Het is ongeveer 9 uur in de ochtend. Ik heb inmiddels ontbijt gehad in het restaurant. Ik ben nu weer op de terugweg richting de tent. In het restaurant kan men 's ochtends ontbijten. Een aanbod voor een avondmaaltijd is wel beperkt. Er werden hoofdzakelijk broodgerechten geserveerd. Ja, ik merk ook wel dat ik tijdens de intro mijzelf vergeten ben voor te stellen. Ik ben Lammert en welkom op mijn kanaal. De camping is netjes en ziet er goed verzorgd uit. Er staan trouwens veel Nederlanders op deze camping. Daar staat de tent. Die is nog wat vochtig. Maar goed, het wordt toch tijd om de boel op te ruimen en verder te gaan. Het weer leek iets beter te worden voor vandaag. Hier zie je de route die ik voor vandaag ga rijden. Ik ga richting Lover in Oostenrijk. Ik ga daar op bezoek bij mijn oudste dochter, schoonzoon met hun 2 kinderen. Die daar in een appartement verblijven. En we willen daar samen nog even wat leuks ondernemen. Inmiddels heb ik mee uitgecheckt en dan is het echt tijd om op pad te gaan. De camping zelf ligt nog op een redelijke afstand van de Donau. Nou, de Donau is de langste rivier binnen de Europese Unie. En na de Wolga de langste van Europa. De Donau is een regenrivier. Wat betekent dat de rivier gevoed wordt door grond- en regenwater. Nou, hier ga ik de Donau over. De Donau ontstaat in het Zwarte Woud en stroomt oostwaarts door Centraal- en Zuidoost-Europa en mondt na ongeveer 2800 kilometer in het grensgebied uit van de Zwarte Zee. Ja, als je denkt aan de Donau, doet me het denken aan het muziekwerk van Johann Strauss, aan der schönen blauen Donau. Alleen de Donau was nu niet blauw, maar groen.
Tijdens het uitrijden van een tunnel zag ik al diverse vliegtuigen. Ik had natuurlijk ook geen idee welk vliegveld in de buurt zat en het bleek achteraf het vliegveld van München te zijn. De omgeving is relatief vlak hier, maar naarmate ik verder naar het zuiden ging werd het wel weer heuvelachtiger. Het weer knapte gelukkig in het loop van de ochtend wat op. De zon liet zich steeds vaker zien. Ik heb in de ochtend nog wel een klein buitje over me heen gekregen, maar gelukkig was het niet zo erg als voorgaande dagen. Alleen was er nu wel veel meer wind en dat maakt het motorrijden soms even lastig. Nu eerst maar even een pauze nemen bij een bekende broodjeshuis. Direct ook maar even een camping in Loven gebeld voor een staanplaats. Helaas was de camping al volgeboekt, dus ik heb een hotel in Loven opgezocht en gevonden. En direct maar voor 2 nachten geboekt.
Aangezien de weg naar Lover via Insel was afgesloten, moest ik toch een stukje snelweg nemen. En zo rijden op de autobaan en dan naar rechts kijkend zie ik die prachtige bergen. Ik word dan wel wat overvallen door verschillende gevoelens en van de dingen die ik heb meegemaakt. En in gedachten zeg ik tegen mezelf: Lambert, dankbaar dat je dit nog kan en mag meemaken. Saving, she's hiding inside the breaking and the aching. I'm feeling the weight of love and the emptiness when you lose it. But I won't trade my life to feel safe, so I choose love. I choose love. Got to breathe in, breathe out. My hope is still healing. Just got to breathe in, breathe out. Restless, 'cause I can't pretend I've got answers for all of my questions. Grief is a friend and we talk in my head. Is this reckless or acceptance? Oh, oh, oh. This heart still beating. Just got to breathe in, breathe out. My hope is still healing. Just got to breathe in, breathe out. En dan ben ik eindelijk in Lover aangekomen. Nou, ik was zo in gedachten van de omgeving dat ik dat hotel waar ik geboekt heb helemaal voorbij rijd. Hallo.
Na ingecheckt te hebben in het restaurant is maar eens even een biertje genomen. Nog even contact gehad met mijn kinderen. We hebben samen de avond verder doorgebracht. Dit is een brug, ja. Kijk, heb jij ook in de vijfde. Mos. Mos, ja. Het is nou wel lekker weer. Weer. Mocht je deze video leuk vinden, doe een duim omhoog, abonneer je op mijn kanaal en dan zeg ik tot een volgende video.